Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een noor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Vrijmerk. Het is vrijmerk, maar Pier en Marieke hadden neert om te verkeerpjen. Pier had er een mis zin van. Ik ga een hele berg wattersquatek neer met mijn doch. En die stomme bennenboekjes en dvd's. Maar ik mijn neer het verkeerpje van uw mem. Uw lieskinderom is nog wel wat mee. Stom ben. Wees maar blij, er stond net zo'n lied Suske hast. Hij is net wat oors. Wat doe je met die haaien? Wat voor een? Die daar, op het oorricht. Eet die hem niet al hierop? Nee, bes gek. We gaan er wel meer. In de kelder, in het hinhok. Kist die net verkeepje? Huh? Als het dan mij helpt. Ja, vanzelfs. Vreeg je memmer of mij? Die is al op een vrijmerk mij uw lies. Maar ik denk dat wij er toch net volle van verkeerpje. Dus, Dwaan? Dwaan. Pier sleept een oude tafel naar de dik. Marieke teert er een wiet lekker doorheen. Het mat er skien uitzien, vindt ze. Ze zetten aaien te pronk, wat blomkes ertussen. Ze maakt het prijskaartjes en skarrelt echt nog een paar aardwaskers op. Kleer. Ja, maar als uw mem nog maar net lulk wordt. Hoeza? We haat net vregen. Dat valt wel wat tijden. Dames en heren, verse eieren te koop. Kako vers. Lekker voor bij de koffie. We slaat dat nog weer op. Waar eet er nou een aai bij de koffie? Of in de brei. Een ei hoort erbij. Kies beter, sissen. Wilt u een ei? Koop het dan bij mij. Oké, dames en heren, kom hier en koop een ei bij Pier. Ha, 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 ha. Leuk, Jer. Kies lieke goed ophoren, het wordt tonneerd. Waar kip het nou een aai? Pier liek het geliek te krijgen. Na een jelloeren had ze nog geen aai verkocht. Maar dan, eindelijk komt er een oor in. Een heel speciale klant. Pier zien mem maar liet ze lies in de buggy. Zo, mooie boel is dat jere. En dat zonder te vregen. En dan moet ik direct nog van vertellen van mijn eigen aaien. Oh, apenkoppen dat je hem binnen. Ik denk dat er wel een paar oor bloeien, hè? Ik weet het wel zeker. Nou, vooruit dan maar. Als je hem dan maar wel voorzichtig maar door. En geen rare fratsen maar uithalen, hè? Oh, sjoch, ik zet Liesje bij Jim delje, dat wil ze graag. En dan heb ik de handen even vrij. Ze kan wel in de buggy zitten blijven. Kan ze alles mooi zien. Ik haal je raast wel weer op, ja? Doeg. Mooi, Lies. Ja, een winkeltje. Vies het wel mooi? We kennen Lies wel verkeerpje. Ah, jongen, dan is ze flauw. Net al komen je, Lies. Dank je in de einsteken, Lies. Dat is het tafelkleed. Mooi, Lies. Net al loeken? Nee, Lies, nee, net wel. Net waar, Lies. Lies, nee, let los. Oh, Sjono was dorst. Oh nee, alles on smots. Wat jammer nou. Alle aaien stikken. Hoe maakt het nou? Ah, stil maar. Maar is maar net meer goelen. Tje, daar komt Memmy al aan. Oh, jongens, wat hiek nou zijn. Voorzichtig wezen. Oh, Sjorno, wat een binde. Oh, alhoewel. Oh, ik geloof de meeste eieren ben alleen nog maar wat kniest. Het jaar is nog goed, dus... Jerry de kip, lekker in de koffie of in de brei. Nee, Bouwer. Wat moeten we er roos mee? Pannenkoeken bakken. Ja, Hé? en dan pannenkoek verkeepje. Of poffertjes. Ja, dit is dat waan. Poffertjes verkeerpje. Ik bak ze wel. Bier zien miszin is op slaghoer. Mijn pannenkoekmol en de jaren uit alle knies de eieren maakten ze een amer vol beslag. Bier stiet al gauw te bakken in de keuken. Pannenkoeken en poffertjes. Het giet voor woender. Marieke kreeg het drok maar verkeerpje.
Als Pier de tweede schaal vol baksels naar Marieke brengt, had ze de eerste al leeg. Ik hoor het eens te rappen. Ze komen vanzelfs. Is net hudder. Ik ben daar al ver uitverkocht. Ik vleen al. Rare koekenbakken. Aan het eind van de dag is alles kin op. Het beslag, de poffertjes en de pannenkoeken op één ei. Wat ben ik wurg. Ik stjonk ervan. Ik viel me krekt en... Pannenkoek. Zo juist trek uit. Maar zeg, wat verzinnen. Een doos vol geld. Machtig. Maar ik hoef voor eerst geen pannenkoeken meer. Ik ken geen pannenkoek meer zien. Hé, er is nog wel in je oor. Ja, die hakte bij wij houden. Die wil ik bewaren. Voor waar? Voor uw lies. Want dat we haar net haan hien. Mij haar nuvere fratsen.